Welkom vanuit Peloff Durp Dinteloord, waar we getuigen zullen zijn van de carnavalsoptocht. Georganiseerd door de Leutrappers, de bouwclub de Leutrappers die dit jaar hun jubileum vieren. 22 jaar bestaan ze en ze hebben een gigantische grote wagen gemaakt. Die zien we hier in beeld. Sonja, goedemiddag trouwens. Goedemiddag, Pepijn. En dan hebben we hier, Sonja, de wagen wat echt de concurrent is in Tulpentanenstad in Roosendaal voor de wagen van de Leutrappers. Jaar op jaar won Hik uit Rukven. 10 jaar zelfs. Ja, 10 jaar lang altijd in de categorie grote wagens van buiten de regio. Dit jaar hebben ze die eerste plaats af moeten staan aan de Leutrappers. En ze zijn wel te gast. Ja, ze zijn te gast. Het is gewoon echt een vriendengroep eigenlijk, zeg maar. Het zijn vrienden van elkaar, hoor, de twee bouwploegen. En ja, ze hebben het zo leuk opgevat, ze lopen zelfs met shirtjes rond van I Love Will. En dat is dan weer de voorzitter van de Leutrappers. Ja. Dus geen pijn, dus ze hebben gewoon, ze hebben het goed verdragen, zeg maar. Kijk dan zien we de shirtjes I Love Will. Ook zij hebben de liefde voor carnaval in het bloed zitten. En deze mensen zijn natuurlijk al wat op leeftijd, die bij de Zonnebloem aangesloten zitten. Maar toch weer met die carnavalsoptocht meedoen. Mooi, hoor. Ik denk dat veel vrijwilligers ook zijn. En ze hebben ook zelf de motto erop aangepast van de Zonnebloem app. Ook liefde voor carnaval. En dan komen we, als het goed is, weer bij een grote wagen uit. De en dat is Bouwers uit Standaard Buiten. En die bestaan ook al 25 jaar. Ze bestaan uit 17 koppels. En het motto van hun is carnaval in Romeinse tijd. En dat kan je ook zien aan de kostuums en zo natuurlijk. En ze hebben er weer een mooie wagen van gemaakt. Ze hebben ook meegedaan aan de lichtjesoptocht. Ja, dat kun je ook zien op de wagen. Ja. Hè? De lichtjes die nou niet zo heel goed te zien zijn. Trouwens, een beetje verregende lichtjesoptocht. Hè, in de er zijn veel wagens met schade geweest. Ja. Erg zonde dat dat een beetje verwaterd is verlopen. Vooral degenen die met papier-maché bouwen natuurlijk. Ja, die hebben daar natuurlijk last van. Ja. Deze ziet er ook weer tip-top uit, dus ik denk dat bij hun schade mee is gevallen. En dan gaan we weer naar een grote wagen. De Double Days. Ja, en dat is een CV, staat bij hun voor carnavalsvrienden. De Double A's zijn. Dat is eigenlijk iets anders dan een grote of een bouwclub. We noemen zich de carnavalsvrienden. Ja, ze hebben ook een wagen gewoon gehuurd eigenlijk. Gehuurd. Om mee te kunnen doen hier in Peloff. Oké. Okay. En dat vind ik dan weer gigantisch leuk. De wagen komt uit Noordhoek. Nou, dat is gemeente Moerdijk. Dus dat ligt daar vlakbij. Ja. Eigenlijk een feestfabriek is het geworden. Hun motto is dan ook: carnaval is nooit meer identiek na het beleven van onze feestfabriek. Wij hebben ook liefde voor en mee de carnaval. Wat een lieve baby's. Leuk, hè? Ja. Ik wist dat er al zoveel baby's konden lopen. Dat ziet er goed uit. Is ook weer zo verzonnen. Ik denk, ja, hoe kom je erop, hè? Ja. Volgens mij moet hij zijn tandjes doorwisselen. Ja.
Heb ik jij ook liefde voor carnaval? Dat is het motto voor deze grote wagen van Bouwclub De Boerkes. Pakken hebben ze zeg. De wagen is ongeveer 23 meter lang, 8,5 meter hoog. En dan ik alle details wat met safari te maken heeft, een giraf, een olifant. Ik krijg gelijk weer zin, ik wil op safari. Ja. Leuk. En wie is er de baas in de jungle, Sonja? Ja, de leeuwenkoning. De leeuwenkoningin. Ja. Lijkt me overduidelijk. Bouwclub Wat een Bende, die komt zometeen in beeld. Een kleine wagen binnen de optocht. Die zijn dit jaar pas opgericht. Ze zijn met 5 gezinnetjes. En dan is het ontzettend knap natuurlijk dat je daar gelijk zo'n wagen hebt. Ja, en het zijn ook 10 volwassenen en 10 kinderen hè, die meedoen. Ja, klopt. Ja. Ja, en het motto van hun wagen was eigenlijk, dat zie je niet vaak hier. Ja, en dat vond ik weer zo leuk verzonnen. Dames en heren thuis, bedankt voor het kijken. Nog een hele fijne carnaval toegewenst. Maak er nog iets moois van de komende 2 dagen.